We hebben twee klassen te vergeven, Erik. Ja, en Voor wij daarmee in ieder geval overgaan naar Forgotten Boy, wil ik jou toch ook wel even attent maken op het feit dat we zometeen even aandacht moeten besteden, zonder daarmee opnieuw zaken op te rakelen die op een gegeven moment afgesloten moeten worden. Maar wij hebben ooit met een troostok gereden aan de overzijde en die troostok is omgezet naar een supersporteditie Dark Side of the Moon. Zometeen hier ook nog aan de ketting. weet jij dat nog? Kippenvel, 2 jaar geleden. Ongelooflijk. Ongelooflijk. En hier is het, in ieder geval de Forgotten Boy is Martijn Hackert. Die daarmee met zijn 955 zich dan toch een klein beetje, als ik het zo zou mogen uitdrukken, respectvol uitdrukken, zit misschien wat geschikt in de hoeveelheid grip in de baan. En dan even stotend op de koppeling toch die motor niet op toeren kan krijgen. Zometeen zonder daarbij, dat zeg ik ook even, dat verhaal heb ik nog 1 keer in Putten verteld. Zometeen Dark Side of the Moon, maar eerst commercials en graag prijswinnaars erover zijn.